Without You van Dana. Ja, wat is er nou nog te zien en te jaren in de natuur? Alles snuntermoren, dan starten we in op een minuut met de natuurrubriek. En Gerrit Tuinstra van het Landschap Friesland, die strunt lekker terug de natuur altijd in en de wiest op inspectie, begreep ik. Gerrit, is een weekend? Ja, inspectie is wel wat een zweerwoord misschien, maar... Nou, dat vind ik al heel mooi klinken. Inspecteur Ja, misschien wel. van een houtwal, toch? Ik ben een soort in het veld voor inventarisatie van landschapselementen van houtwalsingels in het agrarisch gebied. En, inventarisatie. Ja, dat klinkt ja, goed. inspectie, dat klinkt wat streng, zeg maar. Ja. Inspecteur Gerrit Tuinstra, nou vertel, wat heb je ervan? Nou, van alles. Het is natuurlijk geweldig. Hè? Dus zij krijgt al van eerder nog wel wat te beleven in de natuur. Maar ik winters is er een heel soort zien. Als je de klaar hebt begint op het met een product was natuurlijk. Maar goed, het is een heel oorgebied wat ik weer. En dan, het ging ik net om mijn vogels. Maar goed, dat krijg je natuurlijk wel mij. Want in de zomer dat is jongere vogels. Maar nou net natuurlijk. Maar toch meidjes een soort loert. En ik ben met andere dingen bezig. Maar onder loerden vooral. Jij je toch dat een heel soort om je hen te beleven is. En bijvoorbeeld de listerachtigen, de koperwiek en de kramsvogel. Die ben er momenteel een heel soort. Omdat er een protestroek mij bij en de mei door de lister bij. En dat soort dingen groeien in de sengels en de houtwal. En allerlei vinkachtigen bijvoorbeeld. Nou, daar hier ik een peer van even opzocht. De cape is een hele mooie. Ik zal hem even op beeld zetten. Dus de cape, we hebben het gloed van de cape. Ja, dit is gloedhek. Hoe schudt hij eruit? Nou, ik leerde mijn collega's zien van de week zonder te zeggen wat het is. En die zijn, dat is een vink. En hij had precies het postuur van de gewone vink. Liet ze niet in, hè? Eigenlijk vrij liet, toch? Ja, lietsvogeltje, een dikke mosk ongeveer. Hè? En hij heet in het Fries kwerkvink. Dus vink klopt op zich wel. En het loert past er ook precies bij natuurlijk. Hij kwerkt wat. Hè? Dus heel kenmerkend. Dus eigenlijk net een vogeltje wat dit precies, dit geloerd maakt, zeg maar. En hij zit vaak heug in de BM of juist op een stukje maisloon onder de elzen waar het zie je naar beneden valt en daar fretten ze van. Dus prachtig mooi besje. Ja, momenteel best er een soort. Oké, daar moeten we dus even op letten. Ja, dat is een hele mooie om op te letten. In de tuin ken dat ook. En let vooral op loert. En dat zeg ik vaak, van zie je het loert op internet, dan show je bepaalde vogels. Want de volgende, de goudvink, dat is echt qua uiterlijk een heel mooi vinkje. Ja, dat is het, ja. En dit is dan het mandje en het loert. Heel bescheiden. Ja. Heel los, hè? Ja, man, nee, heel bescheiden. Ja, net zo te bulten. Die vrouwen die piepen altijd maar wat. Roland. Fout, foei. Dit alweer fout. Gautro. Want schitterend mooi vogeltje. Dit wit mandje trouwens, helemaal die rede roze borst en het wiefje is in die zin heel hoor. Dat is bij vrouwen dan weer roze om, hè. Is de vrouw natuurlijk vaak mooier. Dus, dat klopt. Ja, dat jouw voet namelijk taak. Maar bij deze... Is het goed? Is het goed, hè? Ja, het is wel goed. Gewoon stil. Dus prachtig mooi. Dan nog een heel horen vogels. De houtsnip. Hier, die boven. Ja, dat is hem. De houtsnip. Die breert je ook wel in Friesland. Maar die zit qua breedgebied in Hulorengebied, bossen en heideterrein. Zeg maar, daar breert het. Daar maakt het een heel vreemd geluid. Wat een aparte vogel eigenlijk. Jongens, dat er op een sorry, hè, maar even tussendoor. Want het is een hele lange snoet. Een heel dikke... dit ben bij de steltrainers. Hè, en dit is een karakteristieke snip. Hè, maar als je een lange snavel, dat prikt hem in de groen op zich naar insecten. En ze breden dus wel, maar degene die we nou zorgen in die sengels en wallen, die komen van het noorden, noordoosten hier hè, en hoe winteriëren. En ja, dat is geweldig. Hij zit dan op deze manier wat er in zijn sengel tussen het blad en je zorgt hem beslist net. Pas als je er voorbij rennen, dan flint erop en dan schrik je wezenloos, want hij komt echt 1 meter of 2 meter voor je, komt er naar boven. En ik stel wel even stil dingen op te schreeuwen en dan ren ik weer verder. En dan flint het pas voor. Dus hij vertrouwde ik echt op zijn skutkleur, zeg maar. Mooi. Echt heel mooi. Ja, en hier keer weer nog, maar daar had ik een foto van een orensnip, een volle snipje, dat weer het bokje. Dat is misschien de wettersnip, het waarlamke wol. Extra snip, maar een heel lange snavel. Die breert je wol. Maar het bokje is echt een wintergast en dat is wel een heel lietse snipje. Dus, en die heeft wel eens schoen, die komen echt bij het wetter vaak, toch? Ja, klopt. Ja. Die weer te grijden en zo. Maar die moet je ook opjagen en pas dan vleenen ze voort. Dus die show ze eigenlijk net, pas dat ze voortvleenen. Ja, schitterend. Dus dat weer de snip. En dan nog 2. Ja, er is een heel soort leven. Grote groepen vogels en die het mij elkaar oploeken. Zat er die
bjemmen hen op zich naar fretten. En vaak zit daar ook de BM Kroeper en de boomklever bij. Even zien, daar zie ik foto's van Ja, ik heb nog 2 foto's hoe, dus dat kijk nog wel gokken dat dit de klevers binnen, want die zit echt plots in een BM hoor. Ja, dus maar, hè? Wat is dit? Nou ja, dat is dus vaak voor mensen toch het probleem. Wat is nou de BM Kroeper en wat is de BM Klever? En dit is de klever. De oren wordt vaak voor de kruiper. Ja, du hast het erbij staan. Is dit nee, dit heb ik het bij zeggen. Dit de klever? Dit in de hugger. Deze plakt echt in een BM hoor. Dus nou ja, en dat is wel aardig, want deze kan ik naar beneden op een stam. En hij zet dus ook met de kop naar beneden, zeg maar. Hij is heel anders dan de BM Kroeper. Die zetten we er nou voor. Ja, die het omheen. Die het alleen maar omheen. Ah, ja. En dit is een mooi gries-bruin vogeltje eigenlijk wat, hè? Compleet oor uiterlijk als de BM Klever, zeg maar. Ik neem het was een moeske die het omheen gaat, zeg maar. Een heel lang snaveltje, misschien snaveltje peut erachter de schors, de insecten erbij. En dat is wel grappig, hè? Want deze mat dus echt omheen. Die vleent echt naar onder, naar de stam en dan kroept er omheen. Nou, en erboven en dan vleent er weer naar de vallende stam naar beneden toe. Dus prachtig mooie en die binden dus ook alleen nog goed. Ja, de boomklever is integraals cultuurlandschap nou wat een zeldzaamheid. De boomkruiper die komt overal voor, maar zodra er wat oudere BM's staan, wat oudere boeken of weken of zo, dan had de boomklever ook nog een keer kans. Krijgt als de groene specht, die show, dat wordt steeds vaker in het agrarische gebied. Dus, ja. En dan hebben we nog één. Dan wordt het bloed even hier liggen en dan wil ik wil even een gokje of je wist wat het is. Dat? Wat denk je? Een goos. Een goos, wat denk je dan? Nou, het is net een roerdom, maar ik heb geen idee. Nee, wel, het begint wel met mijn R, hè, maar nee. Het is erbij, maar nee, het is de raaf. En ja, Grut, de zwarte vogel, hè, ze Grut als een buis, dat echt een flinke. Nou, toen het wie zei, dan denk ik ja. En die jij eigenlijk vaker dan door hem sjoggen. Althans, hij valt op dat je hem jaren steeds maar. Echt een kanje van een beest. En die zijn we bij Jester maar dat heeft zo, maar mijn collega Richtje die jaren mek en we zijn het over hey, een raaf. Maar is dat dan bijzonder? Nou, dat is vrij bijzonder. Op een Veluwe, hè, daar zit ze een heel soort. En hier, daar breeden ze hier ook wel in. In Beest-Zwijg, Happelske en Sabakkenveen en in de grote bossen. Maar in het agrarische cultuurlandschap zie je hem dan net zo vol. Maar hij komt hier steeds meer hen, inderdaad. Dus, nou, dit is dan... en nou geven we nou naar wat oors. Want nou deelt hij alles wat vleenden kan. Ja. Maar dit is wat oors. Wat was nou in één keer stuurs? Ik denk, wat krijgen we nou? Zit eigenlijk de vis in? Nee, ik zit dus... Ja, ik maak graag wel visje trouwens. Van hier ga ik het net bij hoor. Maar ja, inderdaad, deze vis. Ik struin oorlog om vanzelf. En als je dan op plakken komen met sletten, werd buizen in de sleet lezen onder de wijter, dan lezen er vaak muskelsratten voeken in. Hè? We de muskelsratten niet vangen. En daar maak ik altijd graag even inzien wat erin zit. In het verleden weer dat een soort vis. Ik een proto muskelsrat natuurlijk. En nou zit er zit tussen erin, een moedhoen. Een moedhoen. Een moedhoen, ja. Dat is de mooie, friske naam voor een band, vind ik dat. Voor een band, oh ja. Toch? Een soort van bandnaam, een moedhoen. Ja, het zou kennen, ja. Ja, nou, de moed, dat slaat een beetje op modder, op mud, hè. Het Engelse woord. En hoen, dat is een beetje, ja, dat nou hond is of hoen in het friske, kip, hen. Ja. Dus modder hond of modder kip, wordt wel zijn, zeg maar, voor de moedhoen, maar het is in Nederland zeelt. En die voest ook. En die vond ik in die muskelsrattenval en dat weer wel grappig. Dat gebeurt vaker. Ja, daar zet ik wel snoeken en kroeskarpers en voorns en van alles en nog wat in. Maar de moedhoorn is een prachtig mooie vis. En ik zal hem maar uitpakken met de hoorn. Maar de moedhoorn had heel litse schupjes en een slimlaagje. En werd toch dat een hele gladde vis is. Je kan hem eigenlijk net beetpakken. Zo moeilijk vanwege die litse schupjes. Dus je moet die hele muskelsrattenval omkeren zodat het beest er wel een keer uitkomen kan. Maar het is een hele mooie vis. En een riochte stutfan had de meeste gaan inkeping in de stutfan zei, maar deze had een riocht, ja, ze op een foto net heel goed. En hij leeft vooral, ja, hij leeft op allerlei plakken en allerlei biotopen, maar vooral in modderige sletten. Dus daar zit er juist in die modderlaag. En het grappige is nou dat de moedhoen de zeelt dus in het verleden vaak in rijnwetterton en rijnwetterputten houden waard, omdat er daar de boel skin houdt, de algen opfret.
En ja, hoe dat precies zit, weet ik net helemaal. Als je in Rijnwetter toen kun je naar voorstellen, maar in zijn Rijnwetterput, dus hij de mem had ik nog put bij hoe werd vroeger het wetter uithellen waard voor de thee bijvoorbeeld. Dat is 4 meter diep en dat is een dekselop is helemaal donker. Ja. En die kun je eigenlijk net voorstellen dat zo'n zeelt of een andere vis überhaupt daarin leven kan. Maar blijkbaar weer het dan toch zo. Bijzonder. Nou, dank u wel. Ja. De rest werd terug de waarnemingsmaarnaam. Ja. De laatste van dit hier, denk ik, van die. Ja. Bedankt. Gradien. En erop uit zoek, zei ze. Lekker nog voor genietje van Absoluut. wat er in de tour is. Dank u wel, Gerrit Ja. Tuinstra. Today I